Goedenavond, van harte welkom bij weer een nieuwe uitzending van het Alzheimer Café Venray. De uitzending van maart met als thema fit en dementie. Naast mij Catherine, ik ben Nicole en wij gaan vanavond de vragen stellen aan onze gast Maurice Ambaum. Maurice, stel jezelf eens even voor. Ik ben Maurice. Ik kom niet uit Venray, maar ik doe wel heel veel dingen in Venray. En we hebben een aantal jaar geleden het idee opgevat om een leefstijlprogramma te maken voor mensen met dementie. Ja, door corona is het allemaal moeten opschuiven, hè, maar dat weten jullie zelf natuurlijk ook. Maar vanavond is het zover dat we het eindelijk gaan presenteren. Ja, want we hebben het over fit en dementie. Dat is het thema van vanavond. En jullie hebben een leefstijlprogramma, zei je net? Ja, nou ja, leefstijl, tegenwoordig is alles leefstijl. Hè, maar dat heeft te maken dat je beweegt, hè, dat je gezond eet, dat je sociale contacten hebt, dat je goed slaapt. Nou, dat slapen dat gaan we niet doen. Maar we gaan wel samen een programma opzetten of uitvoeren waarbij deelnemers eerst gaan bewegen. Vervolgens gaan we aan de hand van oude filmbeelden en muziek gaan we het geheugen trainen. En tot slot gaan we samen een gezonde maaltijd nuttigen. En dat is dan 1 programma, dus samen dat programma. En daar gaan we in april mee beginnen. Dat gaan we 6 keer doen als een soort pilot, om eens te kijken hoe dat bevalt en hoe het de deelnemers bevalt. En als dat goed bevalt en we kunnen het verder uitbouwen, dan willen we dat eigenlijk in heel Nederland gaan aanbieden. Dus Venray is in die zin wel de eerste gemeente waar het gaat plaatsvinden. Ja. Ja. Je had het net over samen. En wie is samen? Want eigenlijk zou hier nog naast jou iemand staan. Ja, we zouden eigenlijk met z'n drieën hier zijn. En uiteindelijk sta ik dan toch samen met jullie hier alleen. Ja. Misschien is het goed om even te vertellen waar dit eigenlijk idee eigenlijk vandaan komt. Hè? Precies. Ik kreeg een aantal jaren geleden de vraag of ik een boek wilde schrijven. Met daarin interviews met fitnessprofessionals, hè? Dus fitnessclubs. En dat ging dan over, met een mooi woord, de maatschappelijke waarden. Dus aan het fitnesscentrum denk je vaak aan die jonge, strakke, afgetrainde mensen in die mooie kleding. Nou, jullie dus, ja. Nou, de praktijk is dat maar een heel klein deel is van de mensen die naar een fitnesscentrum gaan. Maar dat is wel heel beeldbepalend. Maar er komen ook mensen zoals ik. Iets minder strak, iets minder jong, iets minder fit. Maar die kom je ook heel veel tegen. En toen, voor dat boek ben ik dus interviews gaan houden. Toen kwam ik ook bij, hier in Venray bij Leslie van Dorenmolen, moet ik tegenwoordig zeggen. LB Fitness uit. En ik vind het leuk dat Leslie ook aanwezig is vanavond. En Leslie vertelde mij over maatschappelijke waarden dat haar opa dementie heeft gehad, een aantal jaren. En Leslie zei van, nou, ik denk dat als mijn opa in die jaren wat meer had bewogen en misschien wat gerichter, met goede oefeningen had bewogen, had hem dat eigenlijk nog wat extra kwaliteit van leven gegeven. Was je misschien nog net iets langer fitter geworden. En toen dacht ik van, dat vind ik interessant, want je bent altijd naar doelgroepen aan het kijken. En er is in Nederland eigenlijk in de fitnessbranche geen enkel programma wat zich richt op mensen met dementie of een vorm van dementie. En toen dacht ik, daar moeten we iets mee doen. Dus heb ik tegen Leslie gevraagd van, zou je het leuk vinden om daar, laten we zeggen, na te denken over een programma. Ja, en Leslie had persoonlijke drijfveer. Hoe persoonlijker kun je het hebben dan een familielid. Vervolgens kwam in Venray het leefstijlakkoord. Ik weet niet of jullie dat kennen, maar iedere gemeente in Nederland die mag een eigen akkoord formeren om mensen, inwoners, gezonder, fitter en vitaler te maken. En ik kreeg de vraag of ik dat akkoord voor Venray wilde doen. Dat heb ik gedaan. En zo begonnen eigenlijk een paar puzzelstukjes op de plaats te vallen. We hadden onze eigen ambitie voor een programma voor mensen met dementie. Er kwam de wens in Venray om zoveel mogelijk doelgroepen gezonder te laten leven. Nou ja, dat zijn we eigenlijk met elkaar gaan combineren. En toen corona gelukkig hopelijk eindelijk achter ons is nu de tijd rijp om daarmee te beginnen. En dat gaan we vanaf 5 april doen. Dus een lang verhaal om aan te duiden van waar komt dit eigenlijk vandaan. Dat past perfect in elkaar dan met dat leefstijlakkoord. Ja, daarom zeg ik ook, die puzzelstukjes vielen eigenlijk op hun plek. Er is steeds meer aandacht voor gezondheid, voor leefstijl. Want we worden allemaal wat ouder. Maar we worden ook allemaal niet veel fitter meer. Dat begint eigenlijk al met kinderen en dat gaat zo door. Ik ben zelf niet het voorbeeld van een hele fitte man. Dus misschien zou ik zelf er ook eens mee moeten gaan doen, dat programma. Maar de gemeente heeft gezegd van wij willen graag dat inwoners in Venray dat die
eigenlijk gezonder gaan leven. En waar kunnen we ze mee helpen? Nou, bijvoorbeeld met dit soort projecten, dit soort programma's. Nu is het ook van dat je zegt van met Leslie werk je samen. Maar heb je ook nog Robin Vissers naast je staan? Hè? Nou ja, hoe kom je daar aan Robin? Hoe kom ik aan Robin? Ja. Nou, we hebben een team gebouwd. Want Leslie doet het beweegonderdeel. Lydia Jeuken is diëtiste en leefstijlcoach. Zij doet de gezonde maaltijden bedenken als het om gezonde voeding gaat. We zijn nog met een kok bezig die de maaltijden gaat klaarmaken. En ik doe als bedrijf projecten met gildeopleidingen hier in Oostrum. En studenten kunnen dan solliciteren, heet dat dan, op projecten die wij organiseren. En Leslie stak meteen de vinger op toen ze dit project hoorde. Want, Robin, denk ik. Robin. Ja, Leslie ook, maar Robin ook. Robin is student social work, heet dat, eerstejaars. En in het eerste jaar moeten zij stage lopen bij een bedrijf, bij een project. En Robin vond dit wel leuk, omdat zij zei van dit project gaat uit wat mensen nog wel kunnen. Er wordt vaak gewezen wat mensen niet meer kunnen, maar nu gaan we uit wat ze nog wel kunnen. En met name dat wat ze nog wel kunnen, dat sprak haar heel erg aan. En ja, ze is een jonge meid van 19 jaar, dus ik vond het wel heel bijzonder dat zij zich meteen meldde en zei van ja, ik vind dit een leuk project. Ja. En ja, Robin is helaas ziek, want anders was ze er vanavond bij geweest. Ik had het leuk gevonden als ze hier was geweest. Maar Robin is wel een beetje het gezicht van dit programma. Ze heeft vorige week heeft ze in de krant gestaan bij het verhaal. We hebben een filmpje met haar gemaakt dat we binnenkort laten zien. Dus zij is ook wel een klein beetje het gezicht van het programma. En ik vind het leuk dat zo'n jonge meid zich wil inzetten voor een doelgroep waar ze eigenlijk zelf niet iets mee heeft. In de zin dat in de familie iemand dementie heeft. Maar zij gewoon zegt van ik vind het leuk om iets voor anderen te kunnen betekenen. Als het gaat om gezond leven. En als het gaat om mensen in hun kracht zetten. Ja. Nou, vertelde je van dat het een aantal mensen zijn die daaraan mee kunnen doen. Hoe groot is de groep die eraan mee kunnen doen? En is het alleen de persoon met dementie? Of is het ook nog de mantelzorger daarnaast? Ja, nou we willen klein beginnen. Omdat ik liever van klein naar groot ga. Als dat het te groot begin is en het niet goed werkt. Hè, want we willen echt ervaring opdoen. Dus we hebben gezegd we willen eigenlijk maximaal met 5, 6 mensen beginnen. Met hun mantelzorger. Dus het is echt een programma wat degene met dementie en de mantelzorger samen doen. Dus dan zet je met een groepje van 10 tot 12 personen maximaal. Nou, daar kan Leslie prima mee uit de voeten in haar club. En dat is ook een goede groep om ervaring mee op te doen. En stel nou dat er straks meer mensen zijn, dat zou misschien een vervolgvraag kunnen zijn, wat doe je dan? Nou, we hebben in totaal 6 bijeenkomsten. Nou, stel dat er 10 mensen zouden zijn, dan doen bijvoorbeeld de eerste groep doet 3 bijeenkomsten en dan doet de andere groep de volgende 3 bijeenkomsten. Dus we gaan in principe tegen niemand zeggen van je kunt niet meedoen, maar we gaan misschien het wel verdelen over de bijeenkomsten. Ja. Ja. Want is het dan zo van dat jij iedereen eraan mee laat doen die zich aanmeldt bij jullie? Of hoe gaat dat in zijn werk? Ja, in beginsel zeg ik ja, omdat we niemand willen uitsluiten. Maar mocht nou uit het voorgesprek blijken dat iemand toch een ander beeld heeft van wat de bedoeling is, of er toch achter komt van ja, is dat eigenlijk wel iets voor mij? Nou ja, dan misschien kan hij een keer komen kijken. Hè? Is dat toch iets voor me? Maar ja, weet je, je kunt vaak aan de voorkant nog niet weten of het wel of niet geschikt voor iemand is. Hè? Ik bedoel, dat zal ook de praktijk moeten uitwijzen. Is de begeleiding die dan aanwezig is dat ook gericht op dementie? Er is niet zozeer specifieke kennis aanwezig, als je dat bedoelt. Ik denk omdat de mantelzorger er ook bij is, dat we in ieder geval daarmee hebben geborgd dat degene die meedoet iemand is waar die vertrouwd mee is. En de mantelzorger weet vaak, is mijn ervaring heel goed, hoe jij of zij een deelnemer of eigenlijk zijn naaste vaak kan begeleiden. Dus we hebben niet specifieke kennis met de doelgroep. We hebben wel specifieke kennis als het gaat om bewegen of voeding. Dat hebben we wel erbij gehaald. En waar is het precies te doen? Is het hier in Veldum te doen of waar is het precies te doen? De ruimte, laat ik het zo zeggen. Ja, in de club van Leslie. Verklap het even. Nieuwhuisweg, 2F, 5804, Anton Nico, Venray. Ja, weten jullie waar dat is? Keizersveld? Ja. Het industrieterrein? Je kunt er voor de deur parkeren, gratis. Het is super makkelijk te vinden. Het is een mooie club, hartstikke nieuw. Ja, Leslie, ik sta jouw verhaal te vertellen. Maar het is een hartstikke nieuwe club, een jaar oud ongeveer. Mooi ingericht. Dus
daar kunnen de deelnemers op hun eigen niveau, want dat is natuurlijk wel belangrijk, hè. Denk al aan beweegles. Wat moet ik dan gaan doen op een loopband of op een fiets of weet ik wat? Nee, het is echt een programma dat iedereen op zijn eigen niveau kan uitvoeren. Of je nou een klein beetje fit of helemaal niet fit bent, zoals ik. Ik zou ook gewoon mee kunnen doen. Dus laat je vooral niet weerhouden dat je denkt van ja, maar ik kan dat niet, hè, dat bewegen. Ik denk dat Leslie heel goed in staat is om voor iedereen een programma aan te bieden. Je hoeft niet zo'n fitnessbody te hebben waar we het in het begin over hadden. Nee, ik denk dat dat niet nodig is. Dat ga je misschien wel krijgen als je Wie bent weet. geweest. Ja. Maar misschien is het ook goed dat je zelf meedoet, om in ieder geval de eerste indruk zelf ook mee te krijgen. Nee, maar gewoon heel positief bedoeld, hè? Ja, nee, ik probeer het ook positief te zien wat je zegt. Maar Nee, ik denk dat ik wil sowieso meedoen, omdat ik ook wil weten, ik wil zelf ervaren hoe het is. Juist. Dus als we straks reacties krijgen van deelnemers, dat ik misschien ook beter snap van oké, waarom wordt die opmerking gemaakt? Of was het inderdaad te zwaar? Misschien ben ik wel de eerste die afhaakt. Dat zou zomaar kunnen. Maar dat zien we dan wel. Maar, Dat is een ervaring op zich. Ja, absoluut. Zijn daar kosten aan verbonden? Nee, in de pilotfase zijn er geen kosten aan verbonden. Dus iedereen kan gratis deelnemen. Je kunt dus gratis bewegen, gratis de geheugentraining, gratis warm eten. Er zijn voor de pilot geen kosten aan verbonden. Is het dan allemaal in één ruimte te doen? Of heb je daar bij Leslie toch ook nog een andere ruimte waar je met elkaar kunt eten? Hoe gaat dat in zijn werk? Het eten is de bedoeling dat we dat op een andere locatie doen, in Venray. Ja. Een redelijk korte afstand. Maar het bewegen en het onderdeel geheugen trainen, dat doen we in de club bij LB Fitness. En het eten doen we op andere locatie. Want ja, dat wordt anders wat lastig, moet ik zeggen. Ja, oké. Ja. En is het dan van 10 tot 1 of van 11 tot 1? Ja. Of hoe zitten de tijden? 11 tot 1. 11 We tot gaan om 1. 11 uur beginnen en dan zal het eerste half uurtje zal ongeveer bewegen zijn. En dan als iedereen weer een beetje bijgekomen is, dan gaan we het geheugen trainen. Dat doen we aan de hand van oude beelden van nieuwsuitzendingen, van liedjes van vroeger. Dat we vragen mensen van, wat kun je er nog bij herinneren? Of kun je de tekst nog? En dat zal tot ongeveer 12 uur zijn. En dan gaan we naar de locatie toe waar we gaan eten. En daar blijven we tot ongeveer 1 uur. En dan is er een 3 gangen tijd wat ze krijgen. Het klinkt alsof het ook wel gewoon heel gezellig mag zijn. Nou, daar begint het eigenlijk mee. Ja. Het begint ermee dat ik zei net van het is bewegen, het is geheugen trainen, het is gezond eten en het is het sociale deel. Ja. Het zijn die 4 dingen die van belang zijn. En als je het niet leuk vindt, dat klinkt misschien bot, maar dan moet je ook niet komen. Het gaat erom dat je het leuk vindt om die dingen te doen, dat je het leuk vindt om met anderen in contact te zijn. En dat doe je misschien nu eens dat je allebei ergens op zit of met iets in je hand of een bal in je hand, dat je een oefening samen aan het doen bent. Maar het kan ook zijn dat je dat doet in het restaurant, dat je naast elkaar zit. Maar het gaat er vooral om dat je het ook leuk vindt. En ja, het is functioneel, maar het moet vooral leuk zijn. Ja. Want hoe ga je je eigenlijk aanmelden? Hebben jullie een telefoonnummer of is het... Nou, bij voorkeur willen we dat via een website doen. Ja. En jullie hoeven niks te onthouden, want we hebben allemaal flyers bij ons. Dus daar staat eigenlijk alles op, hoe, waar, wat, wanneer en hoe je je kunt aanmelden. Er is een website en daar kun je een formuliertje invullen. En dat komt dan bij ons binnen. En als wij dat binnen hebben, dan neem je contact op. Om even te bespreken wat de bedoeling is. Zodat de mensen in ieder geval weten, en wij ook weten van elkaar, wat de wensen en verwachtingen zijn. En dan gaan we beginnen. Oké, want het start 5 april ja. En het eindigt 21 juni. Ja. En dan gaan jullie evalueren en kijken hoe en wat verder. Maar het heeft ook meteen een functie voor, als dat goed bevalt, een uitrollen voor Nederland, heb ik begrepen? Ja, je moet ambitie hebben. Nou, het is een pilot die we inderdaad in Venray beginnen. De branchevereniging van alle fitnesscentra, dat is een hele grote organisatie, die weet hiervan. Die is heel benieuwd naar wat eruit gaat komen. Omdat de bedoeling is dat als dit aanslaat en de formule goed werkt, om dat ook in andere gemeenten in Nederland aan te gaan bieden. Ook lokaal, met een fitnessclub, met een diëtist, met een kok. En dan hetzelfde programma eigenlijk op meerdere plekken in Nederland te gaan doen. Dat betekent dan eigenlijk dat de mensen die nu deel gaan nemen aan die pilot ook best wel een belangrijke functie hebben. Want zij kunnen, begreep ik, ook aangeven wat wel en wat niet werkt voor hun. Ja. En daarmee kunnen ze natuurlijk het programma ook laten slagen en zorgen dat heel Nederland er gebruik van kan maken. Ja, het kenmerk van een pilot is dat je ervaringen wilt opdoen. Hè? Dus je wilt leren. Dus wij zijn erg benieuwd naar wat de deelnemers, hoe ze dat ervaren. Dus vinden ze het bewegen leuk, vinden ze die geheugentraining leuk, vinden ze de maaltijden lekker. Daarvoor doen we eigenlijk die pilot. En al die ervaringen die we doen,
Die verwerken we uiteindelijk in het programma. En dan zullen we na de zomer met een aangepast programma opnieuw in Venray verder gaan, is de bedoeling. Maar dan willen we ook kijken of er meerdere gemeenten in Nederland zijn waar we dit ook kunnen gaan doen. Ja. Want nou had je het erover dat er ook bijvoorbeeld de diëtiste aan meedoet, hè? Is dat dan ook dat zo'n diëtiste dan mogelijk ook een functie krijgt van, hoe kun je een gezonde maaltijd iemand geven zonder dat het heel erg duur wordt bijvoorbeeld? Ja, ik snap de vraag. Deze diëtist heeft pas geleden een workshops gegeven, goedkoop gezond eten, in de bibliotheek hier in Venray, waarbij ze ook tips deelt van hoe kun je nou ook met alles wordt duurder, dat weten jullie ook. Hè. Er is niks meer goedkoop. Dus ook, en gezond eten wordt eigenlijk steeds duurder. Hè. Gezonde keuze is vaak de duurste keuze. Maar hoe kun je nou toch, ook als je iets minder te besteden hebt, toch een gezonde maaltijd klaarmaken? Dat doet ze natuurlijk nu ook in dit programma. Maar ik zou me kunnen indenken dat misschien er straks wel een programma-onderdeel wordt, waarin zij dat bijvoorbeeld tijdens het eten, tussen 1 of 2 gangen door, wat toelichting komt geven. Dat zou zomaar kunnen. Ja, je brengt me nog op een idee. Ja. Klinkt leuk. Ja. Nou ja, zo kom je ook weer een stuk verder. Hè? Want is het nou ook dat je, net zoals hier in Noord-Limburg hebben te maken met hulp bij dementie. Hè? Er zijn de trajectbegeleiders die in huis komen. Doen jullie daar ook een samenwerking mee? Of is dat nog niet in eerste instantie? Zeg maar? In principe wil ik met iedereen samenwerken die dit project een warm hart toedraagt en een toegevoegde waarde kan zijn. Ik ken zelf het speelveld nog onvoldoende. Dus welke organisaties. We hebben wel met Joke en haar echtgenoot hebben we in het voortraject een overleg gehad met de vraag van, zijn we nou iets aan het doen wat al op heel veel plekken in Venray gebeurt of in Noord-Limburg gebeurt. Dus we willen niks gaan doen wat al bestaat. Maar het antwoord was eigenlijk van, in deze vorm is het er niet. Nou, hou daar rekening mee. Dus laten we zeggen, het leren van anderen is toen al begonnen in dat gesprek. We hebben ook alles overgenomen, alle suggesties die we toen gekregen hebben. En we hopen ook dat straks professionals, want daar praat je voor een deel ook over, dat zij, laten we zeggen, mee willen helpen en ideeën willen aandragen of het programma nog beter willen maken. Dus we staan eigenlijk open voor iedereen die een positieve bijdrage wil leveren aan het programma. En of het nu een deelnemer is, of een mantelzorger, of een professional, of een organisatie, ze mogen meedoen. Ja, mooi. We halen allebei adem. Ja. Ik wilde vragen, Maurice. Hadden we het al over, alles wordt steeds duurder. Stel, dit wordt een groot succes. Ik kan het me zo voorstellen. En het gaat, zeg maar, standaard van start. Zitten er dan wel kosten aan voor mensen? Kan je daar al iets over zeggen? Ja, nou, ik kan er in ieder geval over zeggen dat er wel kosten aan zitten. Want ja, alles wordt duurder, dus we kunnen dit 6 keer gratis doen, maar daarna zijn er ook kosten aan verbonden. We proberen wel met behulp van bijvoorbeeld subsidies die eigen bijdrage, want dan praat je over zo laag mogelijk te houden. Dat in ieder geval zou jammer zijn als geld een drempel zou zijn voor mensen om deel te kunnen nemen. Ja. Dat zou ik heel vervelend vinden. Dat is ook een beetje de reden eigenlijk dat ik er naar vroeg, want dat zou echt jammer zijn. Ja. Snap ik, ja. Is het nou, ik hoor niet in jouw verhaal, laat ik het zo zeggen, dat het een bepaalde leeftijd gebonden is. Dus het is in feite mensen die zich geroepen voelen om bezig te zijn, het prettig vinden om te bewegen, of misschien juist nog niet zozeer, maar willen proberen. Dan is het in ieder geval voor iedere leeftijd. Sorry. Ja, er zit geen ondergrens of bovengrens aan. Mensen moeten het inderdaad leuk vinden. Leuk vinden om te bewegen, leuk vinden om samen iets te doen, leuk vinden om gezond te eten. Dat is het belangrijkste. En of iemand nou 50 is, of 60 is, of 70 is, dat vind ik eigenlijk minder belangrijk. Ja. Is het nou ook dat, zeg het eens, als er nou een hele grote toeloop is van mensen die zich in één keer opgeven, is het dan dat je zegt van, nou, we gaan dan ook nog andere data's erbij zetten? Of hoe ga je dat dan aanpakken? Nee, dit zijn de 6 data, want het was al een hele opgave om dat allemaal georganiseerd te krijgen. Ja. Dit zijn de 6 data waar we het mee gaan doen. Ja. We weten dat we voor 5, 6 mensen per keer plek hebben. Dus rekensom is dat als er 36 aanmeldingen zijn, kan iedereen 1 keer deelnemen. Daar ga ik overigens niet vanuit dat er zoveel aanmeldingen zijn. Maar we gaan niet uitbreiden. We willen dit is beheersbaar voor ons. Dit is beheersbaar voor alle partijen. In 6 keer denk ik dat je wel een redelijk beeld gaat krijgen van hoe het programma valt, wat mensen ervan vinden.
Maar dat wil niet zeggen dat als er inderdaad animo voor is, dat misschien na de zomer dat we dat gaan opschalen. Ja. Maar dan horen we waarschijnlijk ook van mensen terug wat een goede dag is. Of dat ze zeggen, want nu is het eigenlijk 2 wekelijks. Ja. Nou, dat ze misschien zeggen, dat moet je wel wekelijks gaan doen. Dat zou kunnen. Ja, ja. Ja. Maar dan is het in ieder geval de persoon met dementie en de mantelzorger die dat samen gaan dat doen. Blijft, Hè? ja. Tenminste, dat zeg ik nu, hè, maar stel dat nou uit de pilot blijkt dat de mantelzorger zeggen van ja, dat moet je dus vooral zonder de mantelzorgers doen. Of dat de deelnemers zeggen van ja, maar die mantelzorger wil ik er niet bij hebben. Dat weet ik niet, hè. Dat zijn de ervaringen die we doen, maar het idee is wel om het samen te doen. Ja. Ja. Nou, de ervaring van bijvoorbeeld Danssalon is dat ze elkaar weer op een andere manier vinden. Dat snap dus ik kan me voorstellen dat dat met het sporten idem dito is. Ja. Hè? Zo Ja. van, Dat is een hele mooie manier om samen wat te doen. Dat is ook de reden, want die tip kregen we ook van Joke, van sluit ze niet uit in die zin, betrek ze er juist bij, want ze gaan op een andere manier, zijn ze nu samen iets aan het doen, in plaats van dat de ene aan het zorgen is voor de andere, ben je nu samen een activiteit aan het doen. En wat we in het begin al aangaven, de mantelzorger kent de persoon met dementie het beste. Ja, klopt. Ik denk dat we dan alles zo'n beetje gevraagd hebben. Of heb jij zelf nog iets waarvan je denkt, nou, dat wil ik nog als een toegevoegde waarde meegeven? Nou, ik zou vooral tegen de mensen zeggen die hier voor een aanmerking komen van probeer het eens uit. Doe eens een keer mee. Ervaar zelf eens hoe je het vindt. Het is niet zo dat je je aanmeldt dat je dan ook voor alle 6 keer moet aanmelden. Je kunt ook zeggen, nou ik doe gewoon eens een keer mee. Kijk eens of het me bevalt. En dat geldt ook voor de mantelzorger. En het bevalt en er is nog plek vrij, dan mag je de volgende keren ook komen. En als je niet bevalt en je bent geweest, dan weet je in ieder geval wel hoe het is. Dus ik nodig iedereen uit, of mensen die hier zijn, maar ook mensen die jullie misschien kennen die niet hier zijn. Of die, laten we zeggen, de uitzending zien, van probeer het gewoon eens uit. Ga naar de website van venraybeweeg.nl, daar staat meer informatie op. Neem straks een flyertje mee en meld je. En dan gaan we samen een leuk programma doen. Nou, dan zijn we aan het einde gekomen van deze uitzending. Willen we jou heel hartelijk danken, Maurice. Graag gedaan. En heel veel succes wensen met het absoluut, project. met deze pilot. Ja. En ook Leslie en natuurlijk Robin. Ja. 3 april, dan gaan we weer het Alzheimer Café hebben. En dan gaat het over de wet zorg en dwang. Dan komt er iemand spreken, een functionaris van de wet zorg en dwang, van de zorggroep. Van wat er allemaal bij komt kijken om opgenomen te kunnen worden binnen bijvoorbeeld de zorggroep of anderszins waar je de wet zorg en dwang voor nodig hebt. In ieder geval voor vanavond willen we u hartelijk danken en graag tot de volgende keer.